Ja, mooi dat je weer zeggen naar Neet opvreet. In de weken dat wij en dat Neet opvreet van het scherm gaat, kregen we echt wat goed nieuws over de toekomst van de omroep. Ja, is het een vogel? Is het een vleentuig? Nee, het is Rijn-Jan de Superman. Want met zijn advies voor het Friesk in de media is Rijn-Jan Hoekstra de held van de omroep. En dat vieren wij aan. We zetten hem in het zintje. En dat doe ik met tuinman Klaas Piekstra en zijn collega Marieke. Want er wordt een geweldig bos bloem voor hem maken. Hè? Dat heeft hij wel verzinnen, want wij blijven. Maar Klaas, mooi tijd, hè? Mooi tijd. Wat gebeurt er met hij? Dubbele cijfers, hartslag gaat 2 keer zo snel. En alle keer de tuin in bloemplantje. En leefde? Leefde, een heel soort leefde voor de tuin. Ja, in de plant, naar overal in zelf. Een heel soort leefde. Dat zeggen we dus aanst. Inclusief de mystery guest en een geweldig optreden van de 40-koppige kooier achter mij. Nou eerst al het nieuws van Friesland van deze week. Hij was adviseur van 3 premiers, informateur bij 2 kabinetten, onderzocht de Bijlmerramp en de moord op Pim Fortuyn, leerde prinses Maxima hoe u steeds terugwerkt en zo'n deze week mooi Rijn-Jan Hoekstra nog wat op zijn palmares bijschreeuwen. Hij is de held van de omroep. Goeie, Rijn-Jan Hoekstra. We hebben een fotootje maken, zeggen dat krijg al eventjes. Ja. Rijn-Jan de Superman. Sim naar je zin, dit is hem. Dit is wel een hele mooie. Hè? Ja. Ja. Wat vier ervan? Nou, dus, eindelijk hoor ik dat dus. Eindelijk, ja. Ik zal het thuis vertellen in Den Haag. Ja, dat is mooi. Ja, we hebben Maartje Blommen en toen dat Ties die dat nice bekend maken waren, toen moesten wij, je zult net lullen, u is de directeur uit het plafond hellen. Oh ja? Begreep je dat? Waarom eigenlijk? Nou, zo blieft weer niet. Nee, we hebben het even hoe dat advies, hè? En wij binnen blieft, maar begreep je dat? Dat dit zal lippen bij de omroep? Dat begrijp ik wel. Ik heb ook een paar maanden geleden hier een bezoek gebracht hè, bij de voorbereidingen van het rapport. En ik loop ook wat langer mee met commissies die het Fries bestudeerd hebben op verschillende terreinen. Ik ben al in de begin 80er jaren vaak in Leeuwarden geweest als ambtenaar met andere ambtenaren om te spreken met gedeputeerde staten. Commissaris de Koningin was toen Riepstra zeggen jullie. Hè? Ja, die ken ik net. Nou ja, ik nog wel. En hij is er niet meer. En dat ging over het Fries en bestuurlijk verkeer, in het rechtsverkeer, al dat soort dingen. En een paar jaar geleden heb ik ook meegewerkt aan een rapport over Fries in het onderwijs. Ja. En nou dus Fries voor u in de media, even in het kwad. Jou even zijn, als je die taal stimuleren willen, dan is het heel wichtig dat het in de mediawet staat dat Fries een rond te krijgen dat er een kanaal is, waar dat dan te zien is. Want 40% van de mensen die krijgt dat binnen hè, via de media. Ja, wat betekent dat voor jou? Dat wij, hè, dat de mensen in Friesland en de politiek, zo verrommen binnen wat jou zeggen. Wat zou dat hoe het Fries? Ja, kijk, laat ik eerst dit zeggen. Je hebt altijd wel iets te overtuigen in de wereld van politiek Den Haag. Dat je weer een commissie nodig hebt om heel duidelijk te maken en te definiëren wat de positie van de Fries is. En dat is een tweede taal naast het Nederlands. Weet ze dat net goed genoeg, hè? Nou, dat moet voortdurend herhaald worden. En dan zegt de Limburger tegen mij, ja, is het Limburgs geen taal? Nou, zeggen wij nee, dialect? Nee, ik zeg nee, dat is niet erkend als taal. En wij hadden tot opdracht gekregen van de minister van Onderwijs, inmiddels opgevolgd door de staatssecretaris als het gaat om de media, om na te gaan wat de positie is van Omroep Friesland, van de media in Friesland, als je komt tot wat de regeerakkoord dus heeft opgeschreven, integratie van de regionale omroepen. Mm-hmm. Ja, want dat heeft er met de krijgen dat de omroep maar eigenlijk op één venster komen. Maar nou ja, dat is, ja, en daar zit een bezuinigingstaakstelling aan verbonden van 50 miljoen euro. Nou, deze weg is gekozen om dat te realiseren. En dat heeft meegebracht dat ook vanuit Friesland is gezegd van pas nou even op. Integratie van Omroep Friesland in
de andere regionale omroepen kun je alleen maar doen met erkenning van de eigen positie van het Fries en dus ook van de Friese media. Dat geldt voor tv, radio. Wij hoefden ons niet uit te laten over de geschreven pers. Ook hoogst interessant natuurlijk, hè? Hoe dat gewaarborgd kan worden. Nou, dat is onze opdracht geweest en wij hebben helder, denk ik, geanalyseerd en opgeschreven. Fries is een taal, heeft een bijzondere positie. In 2005 heeft Nederland heel uitdrukkelijk, naar aanleiding van een Europees verdrag, gezegd: het Fries is de tweede taal naast het Nederlands. Nou, dat hebben we met uitsluiting van andere regionale talen of dialecten, hoe je het maar wilt noemen. Dus het Saksisch is geen taal, Limburgs ook niet. Het Fries is een taal. Nou, dat heeft een hele geschiedenis natuurlijk. En we hebben ook het bestuursakkoord van 2001. Ja, ik word net te technisch, maar het uiteindelijk Omroep Friesland met Gondel. Ik dacht dat dit nog heel algemeen was. Ik vind het vrij wat technisch, maar... nee, maar de mensen willen natuurlijk weten. Ja. Ik heb die omroep ontwaan en ik heb de Friese programma's zien. Jou zei ze in jouw hele rapport net een wet hoe de omroep, maar er moet een kanaal wezen. Ja. En dat ben wij. Ja, wij hebben niet gezegd, dus de Friese, er moet een Omroep Friesland blijven bestaan. Maar dat bedoel je eens wel? Dus je zou die conclusie kunnen trekken. Je bent echt een man uit de politiek. Ja, als je het goed leest, dan springt er wel een conclusie uit voort. Maar ik mag niet zeggen van, die Omroep Friesland in zijn huidige gedaante moet blijven bestaan. Nee, dat moet de politiek maar we weten dat jou nou een Fries hebt. Daar wil ik het even mooi over hebben. Want in 1941 ben je in Dokkum. Ja. Denk je nog wel eens om Dokkum? Jawel, dat is, als ik nou kijk dat... ik werd vroeger als klein jongetje, wij waren op mijn 4e jaar zijn we vertrokken uit Dokkum. Mijn vader was bij het onderwijs en die zwierf wat meer door het land dan andere beroepen. Dus wij vertrokken naar... Groningen, de provincie Groningen. En ik hoorde aan tafel altijd over Dokkum spreken. Ik kom uit een heel groot gezin, of groot, maar ik was de 9e in een serie van 10. En al mijn oudere broers en zusters die beheersten het Fries. En die hadden het altijd over Dokkum. En jou net trouwens? En nog steeds. Maar praat je over Fries? Ja, dus ik praat ze nu na. Oh, en hoe doe je dat dan? Nou, ik praat ook over Dokkum nu. Ja. In positieve zin. Maar ik heb daar geen concrete ervaring aan. Het was oorlog. Ik heb er vage herinneringen aan, maar die herinneringen zijn ingevuld. Kortom, ik ben vaak in Dokkum geweest. En mijn grootvader en moeder, Paken en Beppe, die woonden aan de Dokkumeree. Dus daar kwam ik regelmatig en daar heb ik dus het Fries echt opgepikt. Want mijn moeder was Hollands, mijn vader een echte Fries. En bij ons aan tafel werd geen Fries gesproken. Wel eens het Dokkumer Stadsfries. Ja. En dat verbood mijn vader. Dat vond hij schandalig. Ja? Ja. Als jullie Fries spreken, spreek je echt Fries. Maar jou kent het dus nog net meer? Nee. Maar je had er nog wel dus een gevoel bij? Ja, dat hart voor het Fries en Friesland, dat heb ik van jongs af aan wel meegekregen. Is het dan ook een heel logisch advies wat je doet? Ja, dat heeft er niks mee te maken, want het is natuurlijk een heel onafhankelijk advies. Nou ja, maar als je dat meen ik maar nog echt. gevoel kun je toch net helemaal uitsluiten daarbij? Jawel, daar ben ik wel gewend. Ik heb meer taken verricht. En je hebt wel je voorkeuren, maar die spreek je niet uit. Ja. Dat kun je ook niet uitspreken als je... Dat heb ik ook meegemaakt als informateur. Ik behoor tot een politieke groepering. En dan kan ik moeilijk zeggen van die politieke groepering moet dus aan bod komen. Dat zou dat we de politieke speeltjes spelen, dat weet je natuurlijk ook. Nee, wel, ik weet wel hoe het werkt. Maar we hebben ook wat dat betreft in onze politiek een aardige balans proberen te leggen van... Af en toe moet je een onafhankelijk iemand in kunnen huren die zich ook onafhankelijk gedraagt. Ja. Nou, en daar wil ik even mee aan de want wat is dan onafhankelijk? Wanneer komen ze uiteindelijk bij jou? Je bent 22 hier. Je hier nou al lang met de voetjes omheen zit. 71 nog maar. Hè? 21, nog heel jong. Nou, ik zei tegen mijn achterburen dat ik nog jonger was. Maar, maar je hier gewoon eigenlijk niks dan. Hoeft het wel? Wat sudoku's invullen en ik weet net, krijg wat mensen doorgaat ze wat ouder binnen. Maar in ieder geval, je hoeft nou net meer al dit soort van commissies te doen. Maar ze komen toch bij jou. Dat heeft te krijgen dat je bij adviseurs west hebben van treien premiers van 8, Lubbers en Den Uyl. Ja. Die hebben van alles dienen en je mocht op een gegeven moment ook nog Maxima mochten jou het paard wiezen, zei ze maar in uw steedsrucht. Hoe wie dat, maar Maxima?
Dat heb ik maar kort gedaan, maar dat vond ik zelf wel een hele leuke ervaring. Om met iemand die hier net in dit land is en in zo'n positie terechtkomt. Om dan iets over het staatsrecht en over de staatkunde te vertellen. Wat vond jij nou heel apart? Waarvan zou je van, nou hoe staat dit met jou echt even uitleggen? Hier begreep ik niks van. Ik geloof dat alles wat ik zei wel helder was aan haar. Nee, maar natuurlijk is het systeem in Nederland voor buitenlanders die hier net binnenkomen nogal lastig om dat goed te begrijpen. Met dat kiesstelsel. We hebben Friese in dit land. Hè? Ja, dat heb ik even niet lang. Nog heb je een hele medio praat, denk ik. En je hebt, is Nederland, ja, wat is nou de Nederlandse identiteit? Ja. Daar heeft ze later nog wel wat over gezegd. Maar waar het mij om ging is, en ze is heel belangstellend. Ze wacht heel, en heel intelligent moet ik zeggen, omdat ze hele gerichte opmerkingen maakt. Hoe zit dat? Hoe werkt dat? Zonder opvattingen te geven over wat haar opvatting daarover is. Ja. Maar heel gericht op kennis verwerven. Hoe werkt het in de praktijk? Ja, wat betekent dat voor jou? Dat de toekomstige koningin, Safir... Ja, ik vertelde er altijd heel weinig over. Ik vond het heel, dat heb ik al gezegd, ik vond het natuurlijk gewoon leuk om te doen. Maar goed, in de jaren dat ik lid van de Raad van State ben geweest en prins Willem-Alexander ook deel uitmaakte van de Raad van State, deed ik vaak samen met de vicepresident op woensdagochtend voorlichting aan hem over alle onderwerpen die 's middags in de Raad van State zouden worden behandeld. Dus dat heb ik vanaf 1997 gedaan. Tot 2011. Maar jou mag je net een heel soort dingen vertellen binnen nog wat zaken die je nog nooit aan hier verteld hebt, maar je nou wel? Nou, ik heb natuurlijk zoveel hart voor Friesland dat ik het graag zou doen. Hè? Maar ik denk dat ik mijn tanden op elkaar hou. Maar krijgen wij een geweldig leuke koninginnen? Ja. En een koning. Ja, dat is een aardig man zien, maar dat... Ja, nee, maar dat is zij is natuurlijk, heeft een uitstraling die ik ook ervaar als buitengewoon positief. En ze is er voor geboren, zou je bijna zeggen, hè? Om zo'n functie te vervullen. En Willem-Alexander, daar heb ik dus ook, omdat ik hem zo vaak heb meegemaakt, en ook in zijn opereren en in die geweldige interesse in dingen willen weten en ingewikkelde wetgeving ook goed uitgelegd krijgen. Dat was voor mij een klus, dat was voor de vicepresident een klus. Om dat goed, helder en beknopt en niet zeverig, hè? Je weet wel, heel wijdlopig uiteen te zetten. Want als dit echtpaar nou echt ergens van houdt, dat is hou het beknopt. Ja. Maar ze moeten met geweldig veel mensen spreken. En ze lijden allebei aan het oranje syndroom, namelijk een buitengewoon goed geheugen. Okay. Als je het 1 keer vertelt, weten ze het. Mooi. Mag ik jou dankzissen? Graag gedaan. Kun jou nog een lieds, procentuele fascisme zeggen hoe wat nou de politiek doet mooi? Dit advies van jou? Nou, als ik nou lees wat de staatssecretaris Sander Dekker heeft gereageerd op deze rapportage en mijn politieke gevoel mij aangeeft dat ze dit in hoofdlijnen zullen volgen. Daar zit niks anders op ook, zeg ik dan vervolgens. Nee. Okay, dus... Maar dat is ook mijn gevoel. Het is net zoals met het rapport over Fries in het onderwijs. Daar hadden we natuurlijk al een heleboel verkenning gedaan. Nou, daar zijn... dat is ook... Maar ik wil een fascisme hebben. Wij maken direct vurkje. Wij willen die taal uitbrengen. Ja. Kunnen we erop vertrouwen dat dit rapport net ergens onderin laat verdient? Daar kun je op vertrouwen. Oké, tegen dank. Ja, dat woord heb je. Als Fries, leeuw ik jou. Ja. Tegen dank. Blijf even zitten, want je krijgt misschien nog wel heel soort mooie tips over de tuin. In Den Haag heb ik een tuin? Wij hebben een volkstuintje. Oh, nou prachtig. Mooie tips voor Klaas? Oké, kom op. Tegen dank. Ja, graag gedaan. Ja, we zitten er al heel lang op te wachten. De zinnen, lekker terrasjes op, misschien wat prutsen in de tuin. Maak het mij natuurlijk in wat voor volgorde. Het lijkt me gewoon heerlijk om lekker naar boeten te gaan. En dit weekend is het eerste weekend waarin dat slagje mat. En daarom is onze radiotuinman Klaas Piekstra bij ons. En hij is net al in, want Marieke van Dijk is rek. En Marieke, dat is het mooi een prachtig boeket, hè? Ja. Bij de heldenverering van deze mooie en diep respect voor wat hij voor ons dienen heeft. Dat krijgt aan zijn vervolg mooi boeket. Heeft er nog wat aparts in die?
Al je vardiesblom. Tulpen, randonkeltjes, de sneeuwbal. Wat zei je? Randonkels. Wat ben dat? Dat zijn deze wieten. Ja. Nou, de tulp, die zit hier. Dat is al je vardiesblom. Okay. Krijg je dat aan zo'n dat mooie Hoekstra? Slag het dat? Ja, dat is mooi. Maar je bent op een fiets van... Ja, nee, maar dat kan ik, dat is te vervoeren. Ja, hij is op een fiets van nu te trein. Ook ik Dat snapt het even. Ik denk dat is wel kwiek. Nou, dat komt hartstikke goed. Hey, Klaas. Ja. Gewoon, wij komen dan maar een heel soort toeken altijd in die radiostudio binnen. En dan snijdt het ons wat eten hier en daar. En nu hebben we zo van, nou kom op, de mast hier komen. Wat is het voor jou, als het weer wat warmer wordt, dubbele cijfers? Hoe viel dat bij mij? Wat gebeurt er dan? Zoals ik al zei, de hartslag gaat wat hudder en wat kwattere nachten. Hoe zak, wat er nog? Kwattere nachten, ja dan... Heel apart is het, je maakt er natuur in. Dat kriebelt en de drukte komt, meesten komen... Hebben we genoeg planten, hebben we genoeg bloemen, met alle keer kleren. Hè? En het is in een kwartskoftie tijd wil iedereen natuurlijk in één keer alle keer massaal de maaitijd in de tuin hebben. Ja, maar is het meer voor jou? Was het leven, let maar die handen. bloei. Zeker. Die heb ik dus net. Maar dat gaat bij ons in de wintertrui, hè? Ja? Maar het is nou echt dat de meesten komen dat je het ergens naar daar brengen kunnen. En een complete tuin inrichten. Er is volle meer bij. Maar elk seizoen had in principe zijn bekoring. Behalve dan de echt strenge winter dat je net mijn schepdegroen in kent. En dan staan wij dus echt. Nou, dat hebben we flink wat hoor, hè? Dat wie verschrikkelijk. Maar toch, we zijn al per weekend ben wij alweer rond drok en plantje en zo. Dus dat gaat gewoon trouw eigenlijk. Maar dit weekend, dat is maar meer eens. Dan doet elke niet die tuin in. Wie met voor de consument met wat dubbele cijfers aan. Eerst even wat kattenstront eruit en dan aan de gong. Nou, die hebben geen kattenstront. Nou, dat zit er wel altijd in bij mij. Ja? En ik plant deze rakkermoon. Die heeft een mooie naam, om met mij een liedje tip te Jan. Dit is de dakplantaan. Dakplataan. Deze, ja, cameraman, deze, die mat erin. De Platanus acerifolia, om mijn zijn Latijnse naam te beginnen. En hoe doe ik dat? Maar de wattel naar beneden, zeg ik altijd. Ja, dat is dus dat is maar kun je de foutje nemen? Maar de wattel naar beneden. Maar de wattel naar beneden. Dus net zo. Ik heb even een voorbeeldplantje in mijn hand. Dit is even een boek. Een Vaga sylvatica. Dus wordt vaak een hagen van maken. Maar dat is mooi. Een lietse plant. Dus mooi met een chantelitten. De wattel mij krekt onder de groen. Dus als er zo staat, dan mij dit krekt in de groen. Ja, en dat hield ik met dat ding? Dat hield ik voor een plataan. Okay. En met name Sanien die uit een potwijk komt. Want Sint-Wurg wordt een heel soort in blompot kweekt. En dan worden ze wat dieper in de potgroen zet. Dus heel belangrijk is, hel je de bopperste laag potgroen eruit. Totdat je de eerste wattel bereikt. En schuin afsnijden? Nee, net schuin afsnijden. Nee. Ja, je moet een zaag bij komen dan. Maar... En hem daar aan in de groen zetten. Het liefste groen even verbeteren bij wat tuinturf of potgroen. Dat maak ik. Geen bemester tuinier en dat soort producten. Geen mest erbij. En geen straatzon erbij. Dat is het belangrijkste. Oké, ik bel die man nog wel even op als ik in de tuin aan de gong ben. Verder, daar heeft hij direct nog wat van dit soort dingetjes mooi. Dit is de pensees. Wat doet die? Dit zijn de viooltjes. Dit is de F1 viool nemen ze dat. is de grutblommige maaitijdviool. Oh ja, dat is er is een winterviool. Die had een iets lietser blomke. Die krijgt wat winterhudder. Deze hoeft in principe net winterhut te wijzen. Dus hebben ze wat grutter blom. Het bosviooltje is er nog. Die hebben we de Faron staan. Dat is de liedste. Nou, hij zit direct voor die. Oh, oké. Dan tel ik hem even op en dan kan de camera wat zien. Moest je nou een gatting trouwens? Officieel je hier een gatting. We hadden nou, dus ik ga geen boormachine in mijn naam. En als je het zo'n herrie maken. Ja? Misschien voor de camera te zien. Hij is helemaal dicht deze. Ja. Maar het is heel belangrijk. Er zit al voorstands de gatjes in. Dat die even tropboord worden. En het mooiste is dan om even een handje vol met... Ja, dat poeder even mij om. Ja? Een handje vol met hydrokorrels erin te doen. Geëxpandeerde klaaikorrels nemen ze het ook wel. Okay. Dit neemt 10 keer ongeveer zijn eigen gewicht in water op. En dat liet het naar een skoftje weer vrij maar dus het droeger wordt, dan loopt de potgroen heen omheen weer op. Dus dan had de plant eigenlijk altijd een genoeg water. Oké, dat zijn de tips. Die ben ik wel weer uit te lezen bij denk ik. Die ben ik weer uit te lezen. En morgen werd hier op de radio nog even de toppers. De toppers van pak er even niet een uit van Sais, die moet eigenlijk elke niet in Friesland nu de plataan is natuurlijk... die heb ik al, die hebben al, dat is met zijn filterde licht en zijn lichtgroene blad prachtig. Is heel mooi te combineren met de Hortensia Limelight. We hadden een heel soort hortensias, de lemoenkleur, met het lichtgroene. En dan bijvoorbeeld zo'n Portugese laurier, dat is die met het glonsende blad. Die er bijvoorbeeld die cameraman die doet me wat. Dan heb je een heel... Welke is het? Deze? Ja.
Wat zo? Hij had nog zijn wintertooi aan zijn, dan komen zijn bladjes helemaal iepen. Dan is er helemaal mooi diep donkergroen. Dan heb je lichtgroen, donkergroen en die limoenkleur. Ja, dan is het echt ja, simmer, zeg ik dan altijd, maar maait hij het. Oké, Marieke, dat werk is bij hem, hè? Ja. Is hij altijd zo druk? Ja. Ja? Mooi. Maar dat maakt het hem echt zo leuk, hè? Ja, precies. Dat maakt het zo leuk. Je voorstelt dat bosbom, Jan, van Zeker. de heer Hoekstra. Nou, hey, nog één tip? Eén tip. Voor mij? Vrij, mooi. Alsjeblieft. Ja. Ja, Want met, dat is een afsluitende. Ja. Elke keer in Friesland het gas. ja. Wat maakt dat maar dan? Ja, als er net kalk is, even kalkje. Het is de mij eigenlijk bekalking uitvoeren. Dat is om de pH wat omheeg te krijgen. De zuurtegraad wat te verlegen, zeg maar. Dan heb je minder last van mos. Dus alleen dat mij elk 6 weken het mesten. Dus je kan echt verkiezen om dat toch wel mooi waar wordt en een bemesting te passen. Het is net heel spannend. Zij eens even een website. Bemesting is florahoek.com. Daar is alles op te vinden. Oké. Klaas, Dus, bedankt. Graag gedaan. Dank bedankt, Marieke, trouwens. En mensen kan je nog vragen hebben. Hij is je naast nog gewoon. Dan kun je hem gewoon onder hem vielen en dat soort dingen. Hij is echt. Oké. En dan moest je even aan zijn helpen. Ja, zeker. We beginnen aan de mystery guest. Was toch even de eerste vraag stellen, Klaas? Marieke, je moet om beurten? Om de beurten. Linda, waar is dit? Ben je al een man? Ja. Zit er jou in de muziek? Nee. Oh my god, hij al een gevoel. Bent u zanger? Nee. Zit jou in de sport? Ja. Oh, sport. Heb je nog een vraag? Nou, ik ben niet zo goed in sport, dus dat weet ik zo net. Is Keertsen? Nee. Ik weet het echt net. Heeft hij een idee? Sport u alleen? Ja. Is het reetrieden? Nee. God, hebben we nog meer? Is het een Frieske sport? Ja. Scooterziel? Nee. Vierleppen? Ja. Weet je hier het jidden? Vierleppen? Ja. Is dit dan Bart Helmond? Nee. Nee. Skerion? Ja. Ja! Haha, Skerion! Hey. Jongen, nou, dit niet hier van het race. Ja, dat hiekelt toch. Ja. Nou, hier van de laatste. Ah, sure. Die moest even in het hoekje zitten. Yes. Nou, ken je hem wel? Dit wie een dreigen hier, hè? Ja, dat... De rest vliegen hier nog bij West, hè? Ja, klopt. Ja, Ja, nou, leuk. Hoe is het eigenlijk, maar? Die best dan wel onder het vier heb? ja ik had al een seizoen even rustig rond, maar ik wil dit seizoen weer volle bak springen. Dus, Ja. En wanneer beginnen die wedstrijden eigenlijk? ja, maaien. Heel maaien. Ja, je moet nou net beginnen te springen, dan moet het hier nog in... Ja, we zijn van plan om juist de eerste sprong te doen, maar we hadden wat problemen met zo'n bed. Dus nou ja, dat wordt het gelukkig nog even. Hey, je wist het principe? Ja, nou, meestal Dan moet je draaien en dan krijg je vragen. En ze leren die wat beter kennen. Nou, draai maar even een keer. Ik zit zelf. Suggereren, dat is een maatschappijvraag. Oké. Of is het nog andersom? Ik weet het al niet meer. Maar in ieder geval, dan krijg je gewoon een vraag. Maar het is gewoon een antwoord, ja. Als lieds jonkje wist al wel onder vier hebben, maar een biesem in een zonbak. Ja. Moest toch wel stil zitten? Nou, dat doe ik net zo vaak. Nee, ik ga altijd in de sporten. Of een BM bouwen of... Kun je al uitleggen hoe dat ging? Ben je? Nou ja, zo, mijn heid die wie altijd er ook met om met vier met wanen. Dus ja, goed. Even die huid, even uitlezen van Ja, dat weer, mijn want de huid- mensen die kennen het Mijn misschien. heid wie ook schreeuwen. En nou, die wie zelf ook bekend vierlepper en klompenmaker. Ja, En ja, klopt, goed. oké. Ja, zat maar aan de bank wat inroegelt. En ja, dan spring je wat over wat sledjes. En dan inderdaad heb je een biersem nodig. En dan, nou ja, dan kan je al snel wat. Maar hier is het namelijk wel talent. Koest Nou, dat ik had er vernemen? wel heel goed verdienen, dat wel. Maar ja, ga ik wel talent, ja. Dus als liet jonkie kreeg ik dan een videobeeld van haar te weten dat wie dan het idool is, maar en dat ga ik dan plat draaien en bestudeerd en zelf proberen. Dus, Maar kun je toch omschrijven wat dat gevoel is als ze omheen klautert en dan hing het even een skofje stil, hè? ja. Wat viel het dan? Ja, dat is eigenlijk waar je het voor doet. En dan show je alles om je heen wel bewegen, maar ja, dat is het ultieme, is maar het ultieme gevoel. En ja, dan ben je binnen een paar seconden op 8, 9 meter hichten en ga je met rotgang vooruit. Ja, dan kan je het met uitdenken, dat ervaar je dan gewoon, dan wil je even leeft of zo. Ja, want het is een sport, een Frieske sport, het is folklore of zo. Maar eigenlijk is het een hele spectaculaire sport. Dat zeker, ja. Waar is het maar vergelijken?
Nou, het is een beetje een combinatie tussen turnen en atletiek. En er zit een bepaalde moeilijkheidsgraad in die je lang niet in alle sporten waarom showen. Dus het is heel complex. En ja, voordat je al die facetten van die sport zeg maar, eindelijk terug en kunnen beheersen, dan ben je hier en verder. Ja. Oké, nou dan moet je er even draaien. Yes. Komt er waarschijnlijk wel weer een ander onderwerp voor. De joker. Nou, even zien wat dat opsmiet. Dat er in tijden van crisis bezuinigen wordt op kunst, kist op die klompen onvielen. Nou, die van die klompen weet ik, maar kunst? Nou ja, ik studeer op kunstacademie nog, dus misschien dat het daar linkt. Ja. En wat zie je ervan dat er zo bezuinigd wordt? Nou ja, aan de ene kant snap ik het wel. Ja, goed, maar ik kan beter net al lood op z'n squallen. Maar aan de andere kant. Wat dan? Nou ja, goed, ik bedoel, we willen natuurlijk alle jaren daar je werk van meidje. Dus ja, maar dat was toch net van subsidie leven? Ik leef net, nee. Maar verneemt dat nog wel leven? Ja, zeker. Zo, ik zit meer op interieurarchitectuur en dan ga je het net zo van hoe je net van de subsidies te leven. Maar ja, dat er op kwatten wordt, dat is wel spietig, denk ik. Interieur, wat vies van dit bankje? Hoe draai je weekend in? Volgende vraag. Oké, nou ja, het is wel mooi, maar het ding die ik maatje ben wat oors, ja. Ja, wat is oors? Nee, ik zit wat meer op een natuurlijk materiaal, dus ja. Vanuit die klompen vooral nog heel veel? Ja. En dat link ik dan ook nog wel met het orenmateriaal, maar wat is die ontwerp? Is het te schetsen? Wat is het mooiste wat ze te maken heeft? Het mooiste? Nou ja, het is wel redelijk breed. Maar het had een soort link met natuurlijk materiaal, dus hout, metaal en leer. En ja goed, inderdaad van banken tot tafels, van alles. Ja, maar dus net een subsidietrekker? Dat werd het van die net? Nee. Nou mooi. Draaien. Zou er nog wat door de leven komen, wat denk je? Je flauw idee. Dit is een gevoelige vraag. Oh. Wanneer mist jou die huid het meest? In huid is vlieg niet verstoren, hè? Ja, februari hier. Dus ja, wanneer ik hem meest mis, dat wil op bepaalde momenten dat je er net zelf op verdacht binnen. Dus ik ga altijd mijn te ijzieken, dat hebben we nooit krijgt gewoon, dan. Dat dienen we het volle te jaren en met vier heb ik na de tijd, ja, hier we er altijd noemen, dus dat soort momenten, mist een bon soort. En vlieg hier wie die orenbroeier, is je naam even kwijt? Jilles, ja. Die weer met die mem en die vertelde toen heel dapper hoe dat zij toenamen en dode zek in het museum. Ja. Binnen nog wel eens momenten dat je er omrinst en denkt van god, ik viel hem hier ergens in. Nou ja, goed, in zekere zin, alles wat er om je heen is, dat had hij opbouwd. Dus goed, je beduurt er gewoon op trouw, dus ja, eigenlijk is het continuer. Maar ja, goed, dat is net een vervelend iets of zo. Dat snap ik, maar je kon er toen heel rationeel hoe vertellen. Ja. Maar binnen nou wel eens momenten dat er dan nog een vraag is, dat je denkt, goh, dat hier kijk ik nog wel onvrede, man. Nou, dat had ik zelf net zo erg, nee. En die broer? Ik denk het ook net. Nee? Nou, we hadden een weekend de tiert gewonnen en we hadden erin aardig dingen, vreetje kennen en uitpraten kennen en dat had een soort scheeld. Ja. En doe je met nou zoals hij die? Ja, we zetten wat een orenkoers, omdat ik meer met mijn producten bezig ben en daar geven we wat een link vinden, of daar ben we naar op ziek en we hadden nou sinds een paar weken een plaats erbij gekocht, dus daar ging ik meer met mijn recreatie, of met mijn producten zitten en daar willen we wat een recreatiebedrijf van mij, dus we beginnen het wat breder lopen, maar de basis is line en vanuit hier geven we verder. Ja, en altijd in die huid in gedachten dus. Ja, dat wel, ja, zeker. Hey, ik kijk niet typen op te draaien, maar dan wel even een vraag hoe het leefde. Hoe zit het? Zit je een heel soort leuke verhaal hierachter? Ja, nou, ik heb een vriendin. Oh, hij is een vriendin? Ja, is hij direct? Nee. Nee? Nee. Ja, maar de best vaak van huis aan, denk ik, met de vier hebben, of net? Ja. Hoe valt dat? Hoe valt het? Ja, dat weet ik dat ze dat door met vier hebben, maar hoe valt het bij die vrouw? Nou, ze zit al onder de gaat ze een maand naar Berlijn voor een Europese stage wat betreft kunst. Want ze is kunstenares. Dus dat zit wel goed. Ja, het vrije leven. Ja. Verdij aan snack in de vrije val. En hopen dat het die oorvent die master eens een keer al mappen. Ja, dat is nog die Helmholtz, die wint alles. Of net? Nou, won alles. Nou, net meer? Nou, ik krijg een direct seizoen. Oké. Nou, dat is beloofd. Hey, bedankt. Applaus. Ja, we winnen nog lang net, want we krijgen
nou de minuut, maar die minuut die heeft een fantastisch vervolg. En daar moet je hem echt voor zitten blijven. Maar dit prachtige record van Frolie hier achter mij. En Molly. Sorry, er zit ik nog een pin Molly bij. Hey, nee nou. Ja, Roelof. Dan was de minuut, man. Ja, leuk. En nee, ik hou hem vast. Ja, ik weet hoe dat gaat. Mijn autoverkepers, die pakken alles. Ja. Nou, doe maar. Ja, nou, ik wil wat leuks vertellen. 2 dingen eigenlijk. Het eerste, dat is dat ik hier wat vertellen wil over Sanne Minke. Want Sanne Minke Tijdsma, die komt uit Workum. En die is hier 6 is die in Namibië een daycare center begonnen. Hele moeilijke namen, zeg ik nog net zeggen. Uit Jeruzalem, ook Hettel zijn. Ja, maar Sanne Minke die vangt er 64 bandjes op. En ja, die hebben nooit geen toekomst aan en nou wel, dankzij haar. En die band krijgt daar eten en drinken en die krijgt daar onderwijs. En in Friesland weet iedereen dat nog net. Dus ik denk, het is een mooi moment om even daar wat over te zeggen. Ja, en dat doe je maar een koor, hè? Nou, nee, dat koor dat komt direct. Ik wil eerst nog wat oors vertellen. Want ja, het kost het natuurlijk wat centjes dat je dat stiepje willen. En daarom hebben wij als bestuur zijn van de actiegroep die moet wat leuks bedenken. En daarom ben we hier. Want na week is nu, 13 april, dan hebben we... die minuut nog. Ja, die opzetten. Ja, die is er korenslag in Workum. En dan moet je hem al hier even heen, want het is hartstikke leuk. En 13 april in de Gertrudeskerk. Jelby achten. En het waren winnen van Jelby zo'n Niepen. Oké. Ja? Dank u wel. Ja, dit wie niet. Ik zeg even naar de kamer. Dit wie niet. Onnij Wiekenvrijheid.